Mijn naam is Albert Halle. Ik ben een ras-echte Aardenburger. Geboren en getogen in Aardenburg. Mijn leeftijd is nu 64 jaar. In 1976, samen met enkele fietsende collega's, ben ik dus een van de oprichters van het Tourclub Aardenburg. Trimclub Aardenburg is dus opgericht 6 oktober 1976. Heb ik 13 jaar de kar getrokken als secretaris. Toen ben ik beginnen sukkelen met mijn linkerknie. Met als gevolg dat ik dus met de club niet meer mee kon. En toen is mijn vrouw meegegaan. Dat ze zei, als jij dan toch maar alleen fietst, zal ik dan meegaan. Als ik de naam Albert Galle in Zeeuws-Vlaanderen noem, kennen ze u dan? Ja, ik denk het wel. Er zijn veel mensen die we mij dus kennen. Toch zeker van het fietsgebeuren, onder andere ook met wielerwedstrijden. En de tijd in Aardenburg bij de kermis. Nou is het niet altijd goed gegaan met het fietsen, want u heeft een ongeluk gekregen. Ja, 6 februari 2005 waren we samen aan het fietsen onder Kleit op de Kampel. Een kilometer of 7 over de Belgische grens. Wij waren bezig met een fietstocht die we in het najaar al eens gefietst hadden. En we wisten dus een klein beetje de weg. En ik had voor een T-splitsing was ik dus met mijn gedachten bezig met een bocht naar links. En ik begon te remmen en mijn achterwiel begon te glijden. En ik trok mijn eigen terug recht, maar dan zat ik al zo dusdanig in de bocht dat ik dus die bocht niet meer kon nemen. En ik gewoon rechtdoor moest. Maar in de bermkant lag er een spoor van een trekker. Ja, dat was zeker 30 centimeter diep. En daar stond ik voor en ik gaf een ruk aan mijn stuur. En ik vloog dus over het spoor van die trekker. Nou, ik ben dus echt over de kop gegaan en recht met mijn hoofd op de grond gekomen. Als gevolg dat ik dus het voelde kraken in mijn nek en in mijn rug. En pas op het moment dat ik dus plat op de grond lag, was mijn eerste reactie van kan ik mijn voeten bewegen. Hoe lang heeft u dan wel niet kunnen fietsen toen? 6 februari is het ongeval gebeurd. En de tweede week van mei zat ik weer al op de fiets, dat het zo vlug herstelde. Bent u nog wel eens teruggegaan naar die plek? Ja, ik passeer dan nog regelmatig. En dan is het eerste wanneer we daar passeren van Albert, hier was het. Hè? Dus ja, die plaats die is behoorlijk bekend daar. Dan fietst u heel veel in Zeeuws-Vlaanderen. Verrast Zeeuws-Vlaanderen u nog wel eens op de fiets? Ja, Zeeuws-Vlaanderen zit zeker nog vol verrassingen. Zo waren we overlaatst bezig met een fietstocht vanuit Filipijnen. En dan kwamen we onder Assenede kwamen we op wegen waar wij van zijn van hey, hier zijn wij nog nooit geweest. Ondanks dat ik al 34 jaar bezig ben met het recreatieve toerfietsen. Komen we toch nog wegen tegen dat we zeggen van hey, dat is nog eens leuk, hier zijn we nog nooit geweest. Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door de provincie Zeeland en het Europees Landbouwfonds voor Plattelandsontwikkeling.